doorlopende weg zit ze goed, denk ik. Ja, ja. Ja. Komen er snel, denk ik. Ja, hebben ze bord in zijn stoel, hebben we doorlopen. Ja, Kom ja gewoon Dan kunnen ze doorgereden. niet Ja. rijden, hè. zoals wij. Ja, wij hadden... Of je de radio wat zachter kunt zetten. Ja, daar wordt Frank altijd nerveus van. Als, als geluidsman. Ja, dankjewel. In de... Ja, stap! Stap! We hadden het wel gezien, dat het heel goed loopt. Maar aan de andere kant, in doorlopende stratjes is eerlijk woord. Er komen ze altijd, of heel druk, leuke mensen, leuke verhalen tegen ook. Dus dat doen we automatisch bijna. Doorlopende stratjes. En het bleek wel weer. We kregen de geboren verhalenverteller Matt voor de camera. Ja. Maar dat is een... Goh, die kan inderdaad een boek schrijven. Ja. Ja. Hey, en wie ziet jij hier terechtgekomen? Met de auto. Serieus? Waar staat ook al die auto? Nee? Nee? Ik heb meestal altijd oldtimertjes gehad. Dat is wel Hobby. hobby. Jo. Nou niet meer? Doe dit meer, nee. Normaal deed ik dat zelf gaan klobbelen, weet je niet. Maar het jij niet meer. Ik ken het er niet meer. Oké. En waarom ga je het niet meer? Tot er van alles uit, hè. Qua gezondheid. Prostaatkanker, longkanker. En ik heb 4 weken geleden die klap gekregen. Dat we eruit scheiden. Een nee-klaap. Ja, een hartklap. Ja. Maar dan neem ik aan Ja, dat dat toch wel een buurlijke ingreep was. ja. Ja. Dat is niet niks. En wie hield het nou? Redelijk. Ja? Ja. Ja. Want wat waren de klachten? Ja, koord van de ossen, maar alles zo toe, hè. Ja, die worden die van klap, die kalken, hè. Die klap die wordt ganz op, hè. Maar hebben ze ook nog omleidingen gelaten of een stand Dat gezet? heeft er wat te veuren gehad. Of via het bein zijn ze naar binnen gegaan? Nee, hoe zitten ze? En de tafel hebben ze gedaan. Onder de punt Via van de het hart krabben. ingegangen. Gewoon bij kloppend hart. Want dat ging niet in de lies, want daar heb ik de omleiding gezet van de bek. Goh, werk en uitvoering. Ja, inderdaad. Ik kan ze wel zeggen. Maar ja, Ik ken het op vandaag. ik zeg altijd dat zolang als ze kunnen maken. Hè. Was het nog spannend voor u? Dat hij onder het mes ging? Ja, dat is zeker spannend, hè. En vooral nu aan het hart, hè. Je kunt ook stoppen, hè. Mhm. Dus, Ja. Ja. En Dus, dan ook nog 2 vormen van kanker erbij. Wie is het door mij nou? Is dat een beetje stabiel. stabiel? ja, ik kreeg eerder 3 maanden zeg maar, een implantaat ingesput voor de prostaatkanker. En ja, de longkanker is bestraald, had die chemo gehad. Zien dat hormonen die ze inspuiten? Ja. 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 Ja, dat is chemische castratie is dat. Ja, want dat zien vrouwelijke hormonen geloof ik, Ja. hè? Ja. Om de prostaat rustig te houden. Ja. Ja. Ik neem aan dat je de aansteker nou niet meer gebruikt om sigaretten aan te steken. Wauw. Wel. Ja, ik rook nog, ja. Dat Dat is is gewoon zo. niet afgeleerd. Nee? Nee. Oostenrijk, ik rook bekend 60 jaar. Ja. Nee. Heb je En het- er zijn ook nu, die zijn over de 100 die roken, hebben ook gerookt. Maar dat je op een gegeven moment, hè, want dat zeggen ze, hè, want ja, kijk, als ze die, het is, kijk, die teksten die er tegenwoordig op staan, Daar hè. let er van jammer niet op. Nee? Nee, het hoe is spijt dat me. nou? Kijk, Nee. wat hebben ze nog? Nou ja, je zegt van, ik heb bekend 60 jaar gerookt. Heb je het wel geprobeerd om te stoppen? Eigenlijk niet, nee. Nee? Ik heb het geprobeerd. Oké, 3 maanden. 3 maanden. Ik Eind rook. februari dit jaar begonnen. En voordat dat hier naar het ziekenhuis moet, ben ik weer begonnen met roken. Ik rook wel wat minder als eerst. Ik heb ook zo'n elektrisch huis. Ja, Loes dat vroeger gehoord, hè. Ik kom daar zeppelin over. Hè. Je gooit de pakjes sigaretten uit. Die ruimte stop, gewoon staan pap en man. Maar zelfs heel ze er ook in.
En zo is dat begonnen. Zo is het begonnen. En met 14 jaar gaan werken, ja, die roken allemaal, ja, dat was wel met hoor. Ja. En ze zitten in het ziekenhuis en dan zeggen ze van, ja, het is toch beter dat je stopt. En dan gaan ze de parkeergarage in. En dan zien ze de dokters en de verpleegsters lopen. Miep, hoe het open is, allemaal. Zoeten die ook te vlammen? En die Ja. zeggen dan dat ze moet stoppen. Serieus? Ja, zeker. Oeh, dat is wel heel krom. Zelf gezien. Die roken ook. En vroeger ging ze naar de dokter, moest ik de zaklamp met nog en anders zag ze hem niet zitten voor de rook. Hè? Oké, een nee-hartklep gekregen, 2 vormen van kanker, maar ook veel voor humor ziet je niet Ja, kwijt. ja. Nee, Dat dat, is, is dat blad. Loester, waarom? Hè? Weet je wat er zag toen er een nieuw hartklep kroop? Nou, Dan zei er tegen de chirurg, wat voor een kreeg ik eigenlijk? Ah, van een koe of van een varken? En hoeveel zegt die vrouw? Ja, zei er, als het nu van een varken is, moet je me achter in de tuin een modderpoel maken. Is moet ik het graasmat nu moeten van een leggen. koe, moet ik gras moeten leggen. Ah nee, een van een koe. leed er al graas. Nee, ik kon denken nog, stond er ook denk koeien in de weg, dus ze doen weg. En dan word je dan gewoon beesten. Oh, dan word je beesten. Ja. Oké. Ik raap het wel weer op, want dat is voorkomen. Oké. Ook eigen mest ook. Ja, dat is het. En de andere laat ik liggen. Heb je dan ook zo'n plastic zakje bij ook? Ja, zeg maar. Poepzakje. Een poepzakje. Ja. Ja. Goh. Dus dat betekent dat je lot het overal vallen nou? Nee, ja, door de wegen. Alleen in de wei? Ja, ja. Nou, Normaal ging je gewoon maar alleen door de wc. is het, Ja, dan ging je gewoon in de gang. Oh, wat een onderwerp. wat een openbaring. Ja, dat was er toch een slag. Hè? Nee, maar dat is wel belangrijk, denk ik, dat ze bepaalde zorgen in hun leven ook los kan laten. Ja, de ding is toch eraan, hè. Ja, tuurlijk. Hoor ik dat veel, hè. Maar, Ja. maar zo, ja, De kind zich ook laten hangen, hè? ik lijk me toch gewoon bij de heren. Dus, Dat is wel, hè. Dat is weer anders. Wat doet je nog zo samen? We zijn al twee gepensioneerd. We doen niks meer. Maar zo, wat Ik vind heb je leuk om altijd, te doen? Leuk, ja, je gaat hoppen, je gaat klutselen zo, hè. Ja. Maar dat is een stuk minder nu, hè, ja. Maar Ja. goed, je nog Geert Roet? Jo. We gewoon ben ik al op vakantie. Kijk, God, Ja. God je toch niet met maat mee op de bus of wat? Nee, met Nee, de nee, we vleegmachine. gaan met de vliegtuig. Met de vleger. Ja, En waar gaat je naartoe? Griekenland. Kost. Oké, dat kost wel eens gezellig weer. Dat kost Ja, wel dat gezellig, kost, hè. ja. Ja, En het kost ook geld. Hè. kost. Maar ja, goed, er neemt niks mee, hè? Nee, Nee. Oh. nee. Als ze op de golden roltrap naar boven giers, dan... Nee, hoe heb ze niks te werken. Nee, want Nee. had je dat meegekregen dat onze grote kameraad Berlusconi was overleden? Ja. Ja? Ja. De man, de is 86, maar die Oh, is ja. nog altijd te horen zwart verder. Ja. En daar had je ze geweigerd, hè, daarboven. Echt waar? Ja, ik zag een spotprint in de krant en ik kwam er niet in. Bij Petrus. Kom je erin, denk je? Ik weet het niet. Nee? We merken van wel als we Ja. aan de deur staan. Als er de poort niet open deed, gewoon ik achterom. Hè. Ja, ik heb gehoord dat de achterdeur altijd open stiert. Ja, ja. Op een kier. Dat zie je hoor. Is dat zo, hè? Ja, die staat ook alles Hier is open. achterom kermis. Kermis. Ja, dat zeggen ze bij ons. Achterom is kermis. Oh. Ja. Op plekken waar lui gewend zien dat iedereen achterom komt. Ja. Ja, je kunt geen achteren, maar je duwt ze allemaal op de bal, maar... Toch? Oké. Ja. Als zo bijvoorbeeld, ja, als je zijn vertrek van het ziekenhuis weer, dan staat dat gewoon open. Maar voor alles open. Maakt niks toe. Niks te halen. Mensen, ja, nee. zie lijkt me dat gaat leren. Dat ze het Ja, nooit. als hè. het maar niet net zoiets is als wat je in de wei... Nee. Hey, maar hoe lang kunt je genieten van de schaduw? Het is nu Tot bijna vanavond. 1 uur. Tot Echt vanavond. waar? Ja. Daar komt 's morgens de zon en die draait. En tegen een uur of 8:30 dan krijgt hij een streepje zon. Maar de rest kan ze de hele dag je moeten Ja. zetten. Want er zijn heel veel lui die een bankje in den hof hebben, maar er nooit op Kan ze er zitten. op Maar die zitten, zitten hier regelmatig. Ja. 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 Lekker plekje.
Ja. En Maat heeft zich in een stoep gelaagd. Ja, Ja. ja. Moeten wel nog wat pleintjes in een bak. Ja, ja, hij is Ja, nog ja. bezig. Dat is nog bezig. Maar dat zal nog wel even duren. Daarmee is er niet zo snel. Dat heeft al maar 3 jaar geduurd. Maar als ze met 72 nog met veel plezier op de bus reist, Ja, petje af. Ja, Hey, leuk even met u gekletst hebben Ja. en laat het goed gaan. ja, ja, Hè? ja, zeker. het Doen we moet hè? lukken hè. De omstandigheden. Ja, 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 het komt wel goed. dat moeten we toch allemaal zelf maken dan. Zo is het.